Dit is het verhaal. Een manneke, zo schoon en fijn. Altijd in een pak kravat met beursje. Maar is nog zo terug. Hier is de beste van de ganse soepkoel aan het huren. Frans Venlo is met hem gebaand. 6, 7 dagen per week is er alleen maar een feest. Frans morgens vroeg. Maar zondags aan het werk. Geen schuken of niets nog weer zingen. Zijn nog op het punt. Hey! En als ik weer de bovenste toenen, dan is hier de lolligste band. Het is een boetige hoenen, dat is als een zangtalent. Zoek weer van nog lange titoren, de koffie-getaling die stopt. En dan in de lage oren, zet de zoekkoel op zijn kop. Oké, we gaan allemaal zakken, zak. Ik wil dat de televisie, ik neem eens uit. We gaan allemaal zakken. Zeker dat. Veel stukjes uit. De trappenvlieg, hulp voor mij. Het buffet bleef licht, de stemming zakte. De ganse soepkoel missen in de zaak. En Tom Doesborg, hij is zo'n ons paren, samen met Christel. Frans Venlo, de nateraf, ieder aan de glet. We mooiste keer die lol bewaren. Nu heet er een lift naar het. Wat? Zondags naar het werk. Je schuken nog niet naar weer Singelenburg. Dan zit weer de bovenste toeren. Dan is hier de lolligste band. Het is een boetige hoenen. Dat is als de zangtalent. Zoek weer